Ah, goeie. Goeie. Wat ben jou aan het doen? Nou, ik krijg het in de tuin even, hè? Ja? Ja, het is nog mooi waar. Dus die man hoopt me even, maar die krijgt de container in voor te brengen. De ger in de tuin. Die ja, alleen nog wordt het dreig, hè? Tja, daar ben je maar bij, die omwaait. Die is omwaaid. En die mooie beltjebloem. En toen zei mijn man, nou, hij zei, hij helpt het net. Ja, ik zei, dit is een tuin, die helpt het. Maar jou nog een kans. Wat gooi ik altijd nou, no? Misschien was het nog wel een bindje. Wat ga je daar dan? Antiek, hè? Antiek. Ja. Oud spul uit de bouwerij. Dit is een buitengaslampen. Sokken hebben we vroeger op de tafel. En in boetes. Nou, zo eerst dit ik van alles. Nou ja, dat vind ik wel leuk, soks. En hoe kom je daar dan? Van thuis maar. Ja, met tradieren heb ik van alles opsparen en meenemen en krijgen. Maar zolang ik aan het werk ben, hij er net tijd voor en hij er geen plak voor. En zo nou heb ik een plak bezorgd voor, dus, en nou kan je er wat van genieten. Dit, ik weet daar weten wat dit binnen. Wat jullie dus bonkjes. Ja, en dat nemen wij vroeger op de boerderij, nemen wij het bonken en kei. En dan hebben we een heel soort van deze. En dan hebben we een boetjesje erbij. Dat staat daar nou, Roelie. En dan wordt het altijd mooi. En dan joegen ze nou, we joegen ze een beetje heen, we joegen ze, het is mijn spruitje, zo. Maar dat is een spultje of zo? Nee. Zo, dat weer. Je vroeg je net van die mooie kaartjes Dit weer, noorden. vroeger hier ze stal mooi en boetjes maar staan. Dit weer de groppen. Maar jij bent geen boer worden. Nee, mijn huid het zingen mee en dat zijn jonge jongens, dus die kon nog hier boer worden. Dus moest jou maar in de bouw. Je maakt er wat nou. Je maakt er wat. Zo, deze zeg je me even zien laten. Njontje 21. Ik heb wel eens een paar diepen maken, maar ik voel ze net lekker. Ik keep je wel even in de winkel. Ja. Dat is lekker, Dat is hè? leuk. Dus je houden wel van het oude gewot. Ja, mijn man. Ja, dat waren we mocht. Maar ik heb net in huisje dat spul al hier. Nee? Nou, alles net. We hebben wat Ja, spullen in huis, maar- peerdenkjes, maar net. Nee. Zo, wij hebben een mooie ruimte voor het woord. Nou, je kan net alles in huis hebben. Maar je had wel gezellig te kennen, volgens mij. Altijd, ja. Voorbest, kennen dat. Zo, weet je wat miskwam hem zei? Ik kon net naar een man, maar ik wou mijn man was wat hoor zijn. En dat zei ze bij je kost snel kort. Dat is een leuk uitspraak van mijn hem. Snap je hem? Jazeker. Nou, En die houden wij er ook een beetje in. die Dus horen je wij. vroor is nou en dan een beetje, dan Ja. wordt het leuk. Nou, iedereen een keer te wat, nou. Maar even uitpraten aan kleren. Weet je wat briketten binnen? Maar je praat er wel een beetje doorheen. Nee hoor. Hoe de leeft dat? Oh, dat heb ik ook zo. Dat leeft de spoor best, dat ken het beter. Daar komt wel rug vooruit, dat is spoor best. Dat is de mooiste man van de wereld van mij. En de liefste natuurlijk, hè. Want je mooi hebt je zin. Wel leuk als je het mooi neemt, maar de liefste, hè. Tuurlijk. Ik kon net nooit. Hoe heb ik nooit naar jongen nog. Nou, heb ik het even gehad. Je maakt er wel wat uitknippen, hè. Ja, je man die rent het voort, maar Nee, hè. wat is er zo leuk aan haar? Ik kan eerst nog zeggen dat het een sterke vrouw is. Ze heeft me altijd bijstaan. Zolang als wij hier zijn, 40 jaar lang. En nee, wij heel heftig, het gaat voor best, het kan beter. We hopen jou van een heel lang voor elke sparrenblauw mooi. Daar ben we altijd dankbaar voor dat we balken binnen en we bidden er ook altijd voor dat we een heel lang balkenblauw mooi. Alle dagen. Nog een heel soort leefde taweesje en een heel soort... Komt wel goed. Tuut. Dan sluiten we het nou.